Welkom beste kijkers bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Het was een heel bijzonder jaar en daar kijken we graag samen op terug. Een indrukwekkend jaar. We hebben heel veel mooie gasten hier mogen ontmoeten in de studio. En het is heel moeilijk om een top 10 dan samen te stellen, want dat is eigenlijk niet te doen, Johan. Het was erg lastig, net als vorig jaar. Zoveel mooie en bijzondere gesprekken, muziekoptredens, soms ontroerend. Soms maakten ze een zware indruk op ons en soms waren ze luchtig en heel erg leuk. En we gaan beginnen met de nummer 10. Johan, wie is dat? Ralf Embrechts kwam bij ons op bezoek in het begin van dit jaar. Hij is de oprichter van Quiet Nederland, want er komt een Quiet community in Nederland om mensen die in stille armoede leven te ondersteunen en te helpen. Even één stapje terug. Heel veel mensen vragen bij Ralf, wat is de definitie van armoede? En dat kun je uitrekenen in geld. En dan kun je tot 2 cent achter de komma uitrekenen, dat is de Nibud heel goed in. Maar ik zeg altijd, armoede is een tekort aan geld en een tekort aan meedoen. En dat is een fatale combinatie. Was het alleen maar een tekort aan geld, hadden we het veel makkelijker opgelost. Maar mensen willen graag ook meedoen in de samenleving. Een keer naar de schouwburg, een keer naar het voetballen, een keer uit eten, een keer naar een echte kapper. En niet geknipt worden door iemand die het net niet kan. Allemaal dingen. Dus dat meedoen, dat hebben heel veel mensen mij verteld. En eigenlijk zeggen ze een tekort aan geld en een tekort aan meedoen en een abonnement op ellende zie je vaak. Want armoede komt nooit alleen. Nou, toen we dus 11 jaar geleden begonnen, toen zijn we eigenlijk, en dat was het leuke, we zijn ook aan de ondernemers gaan vragen in de stad om mee te doen. En dat gebeurt heel vaak niet. We zijn dus in Tilburg naar iedere kapper, naar ieder restaurant gelopen van zou jij niet geen geld willen geven, maar je talent willen doneren. Nou, een restaurant kan goede tafeltjes dekken, een kapper kan goed knippen, een fietsenmaker kan een fiets maken. En het MKB is daarop aangeslagen. Je komt niet bedelen voor geld, je komt bedelen waar jij goed in bent en jij mag kiezen of je daar 1 keer per week iemand gratis knipt of 1 keer per maand, dat mag jij helemaal zelf kiezen. En dat was echt heel erg nieuw. En dat is nog steeds nieuw, dat die ondernemer, die wil heel graag zijn talent geven. En de voetbalclub bij ons geeft kaartjes, de Schouwburg geeft kaartjes. En ook voorstellingen die voor mij uitverkocht zijn. Nou, dat noemen wij verzachten, dat zijn de geluksmomentjes. Want dan kan opeens een gezin weer een avondje naar de Schouwburg. Dan kan een gezin naar een pretpark. Nou, in Tilburg zitten we met 2 grote pretparken om ons heen. Maar ja, het kost normaal bij een pretpark €25 om binnen te komen. Het kost meestal ook €25 om buiten. Dat is wel ietsje meer, ja. Er zijn er ook nog wel de duurdere. Ja. Maar een van de miljonairs, dat is de eigenaar van de Beekse Bergen, die sponsort ons. En die zegt, luister, jullie krijgen voor al jullie mensen kaartjes. En dan kunnen ze ook eens een keer vriendjes en vriendinnetjes meenemen. Dus dat is het verzachten. Daar los je armoede niet mee op, maar dat til je mensen even mee op. Dan kunnen ze participeren. En de belangrijkste V, dat is, je noemde hem al, die V van versterken. Mensen voelen zich weer gezien, gehoord. En mensen komen bij ons in dat pand, en in iedere stad waar we zitten hebben we zo'n pand, en we noemen dat een pand van vertrouwen. Daar hoef je niks, en dan mag je alles. En dan komen mensen soms schuifelend binnen, ze kennen ons niet, ze hebben ons gehoord, ze hebben ons op tv of dingen gezien. En op een gegeven moment, na een paar weken, heeft de ene koffiekan in de hand, en de andere is daar aan het helpen. Dus op het moment dat je mensen ziet, zien ze jou weer. En nou ja, ik ga ook heel vaak even langs bij de Quiet Community. Het is voor mij een soort familie. Want armoede en eenzaamheid liggen heel dicht in elkaar. Absoluut. Dus mensen komen weer buiten, wat je zegt, man, participeren weer. En ik zie zo mooie geluksmomentjes komen dat mensen weer groeien. En soms is dat weer naar werk, soms is het naar iets zinvols om dat te doen in een buurt, in een wijk. Dat is niet ons vooropgezette doel. Mensen mogen ook gewoon komen om dat kaartje voor de Schouwburg te halen. Ook van, maar de meeste mensen willen van betekenis zijn. En komen er in die pannen nou ook mensen, zou ik maar zeggen, gewone mensen binnen? Ja, als het straks hier is, het is nog niet bekend waar Quiet Roermond landt. Net juist de wereld van mensen die het goed hebben verbinden met mensen die het goed kunnen gebruiken. Daarom vraag ik het ook, van werkt dat ook? Ja, nee, dus zowel die sponsors die aanbiedingen doen, maar we hebben vrijwilligers uit de doelgroep. Mensen in armoede, maar we hebben ook heel veel vrijwilligers. Ik ben ook vrijwilliger bij Quiet. Ik doneer mijn talent dat ik er veel over kan vertellen. En dat ik daar nooit over kan ophouden. Ik hou gewoon de klok in de gaten. Hoor. Ja. Nou ja, ze weten trouwens ook wel wat op mijn grafsteen komt. Eindelijk Quiet. Dus je wordt ook... Nee, maar we zijn een beweging. We zitten in 14 steden. En we hebben overal in iedere stad een wolk aan vrijwilligers. Van mensen die het goed hebben. Die zeggen, hey, ik wil bijdragen. Misschien kun je wel iemand coachen als je accountant bent. Misschien kun je samen met een moeder die in verwachting is samen... Hey, hoe deed jij dat toen je in verwachting was? Nou, zo'n buddies maken. Nou, dat proberen we bij Quiet te matchen. En mensen krijgen dus ook
een keer een kaartje voor de Schouwburg, een keer een kaartje voor een voetbalwedstrijd, een keer voor dat soort dingen. En dat doen we op een hele slimme manier met een app. Nou ja, dat wijst aan. En wij noemen de mensen members. We tillen ze eigenlijk al een beetje op. Je bent lid van ons. Alleen die V van vertrouwen is, wij zullen nooit controleren of mensen arm zijn. Ja, je hebt ook geen toegangseisen zoals bij een voedselbank. Hè? Dan moeten ze toch dat inleveren. Daar is ook iets voor te zeggen. Maar jullie zeggen helemaal niet. Het gaat op basis van vertrouwen. Het is gewoon open voor iedereen. We zien jou als mens. En dat is wat telt. Nou ja, kijk, hè, de voedselbank, ik ben blij dat ze er zijn. Eigenlijk wil je dat ze er niet zijn. Maar heel veel mensen moeten toch door allerlei controlehoepeltjes springen voor allerlei regelingen. En nou ja, dat merk ik in mijn werk. En toen ik Quiet oprichtte, hebben we met de groep waar we zijn begonnen, hebben we gezegd, we doen één ding niet. We gaan 100% uit van vertrouwen. We vragen naar mensen hun talent. En we vragen, gaan ze liever naar de Schouwburg, gaan ze liever naar de bioscoop of dat soort dingen. En nou ja, het mooie is dat zowel de miljonairs zeggen, hey, je hoeft niet te controleren. En ook ondernemers, ja, die houden ook niet van al die bureaucratie. En mijn mensen vinden het soms vernederend om door die hoepeltjes te springen. Dus ik denk dat wij daar een van de unieke zijn. En ja, je ziet vertrouwen geven en je krijgt vertrouwen terug. Ja, we waren allemaal en zijn allemaal in de ban van De Wolf. En Wim Tegels is in februari bij ons te gast geweest in de studio om daar alles over te vertellen. Moet je er bang voor zijn, ja of nee? Nee, er is eigenlijk helemaal niks voor nodig. Maar in Duitsland is het gewoon zo, van schaapherders, jammer dan, maar je moet je schapen beschermen. Heb je niet aan preventie gedaan, krijg je die schapen ook niet vergoed. Dus het overgrote gedeelte doet dat daar. Ja, en hier is de regeling dus anders. En voor de rest... Hier krijg je gewoon, los van of je überhaupt iets aan preventie doet, krijg je als die wolf dat schaap hebt, krijg je dat betaald. Je ziet ook in het nieuws mensen die iedere keer staan te huilen bij de schapen. En dat begrijp ik. Je hebt die schapen niet om ze door de wolf uit elkaar te laten trekken. Ik begrijp die emoties. Maar wat verwacht je dan? Als je je schapen niet beschermt in een gebied waar wolven zitten, dat is gewoon, je biedt ze als het ware aan, kom maar, all you can eat. Nou, aan de andere kant, Wim, denk ik dat we daar ook heel realistisch in moeten zijn. We zijn natuurlijk gegroeid naar 11 roedels in een land, in een klein land. En die 11 roedels planten zich nog steeds voort. Ja. Dus we gaan naar steeds meer. Hoeveel roedels zijn er over 5 jaar? Ik ga je toch even tegenspreken. Ja. Want het is namelijk, dat is dus nu ook, als we kijken naar de beschermde status, zij is van strikt beschermd geworden. In principe, daar gaat er nog gewoon een heleboel overheen, maar in principe opent dat de weg naar een soort populatiebeheer, afschieten van wolven. Nou, je zegt zelf, we zijn een klein land. Nederlandse wolven bestaan niet. Er bestaan Europese wolven. Juist. Een wolf legt in zijn leven makkelijk 1000 kilometer af. Ja. Op het moment dat wij in ons kikkerlandje menen, we schieten een paar wolven af en dan is het probleem opgelost, dan komen ze gewoon vanuit Frankrijk, via België, vanuit Polen en in Duitsland, komen ze gewoon naar ons toe. Het probleem wat dan is dat er steeds nieuwe, jonge wolven in je gebied komen die niet geconditioneerd zijn. Op de verkeerde manier eigenlijk, Ja, hè, voor onze begrippen. de Duitse boeren in Sachsen, de deelstaat waar de wolf het eerste was, die zeggen gewoon, laat mijn wolven met rust. Want als ik die eenmaal geconditioneerd heb en ze weten dat schaap is oud, dan gebeurt er niks. En zij beschermen dat gebied tegen zwervende wolven, die laten ze niet in hun territorium toe. Dat is het verhaal. Als je zegt van het worden er steeds meer, nee. De roedels hebben een oppervlakte nodig waarbinnen ze voldoende wild hebben. Of voldoende schapen als ik ze niet bescherm. Maar ze hebben dus voldoende voedsel nodig. Is er niet voldoende voedsel aanwezig, dan moet het territorium groter worden of het hele gebied is niet geschikt. Dus de wolven zelf bepalen de dichtheid. En ook al zouden we dat willen, daar helpt populatiebeheer niet aan. Dan zouden we hetzelfde moeten doen wat we 150 jaar geleden gedaan hebben. Ze allemaal dood moeten schieten. Nou, en dat gaat dus met de Europese regelgeving niet. Dus iedereen die nu, de boeren zit, geloven we gaan wel met het geweer even die wolf beheren, waardoor het probleem afneemt. Dat is in heel veel continenten geprobeerd, in heel veel landen geprobeerd. En daar is gewoon gebleken, de predatie op gehouden vee nam niet af en nam niet toe. Gaat het dan niet vanuit een electoraal verhaal, vanuit een politiek die niet het lef heeft de besluiten te nemen die ze moeten nemen? Gaat dat niet aan mensen verkopen als een oplossing? Dus je zegt eigenlijk, die politici die misleiden de schaapherders. Ja,
Ja. Politici misleiden de schaapherders met verhalen die op geen enkele wetenschap gebouwd zijn. Net zo goed als we boeren nu beloofd hebben van we lossen dat stikstofprobleem even op. Ik zie het niet gebeuren. De Golden Earring. Het is misschien wel de bekendste en volgens sommigen ook de beste rockband die Nederland ooit heeft gehad. Yvonne Wingenbach-Blom trok een tijd met ze op in die roerige beginjaren. Ze schreef er een prachtig boek over en in augustus was ze bij ons te gast om daarover te vertellen. Op een gegeven moment zeiden ze, komen jullie morgen ook? Ik geloof de dag daarna in Zandvoort zouden spelen. Wij hadden zoiets, ja tuurlijk. Daar hebben we nergens over nagedacht. Ja, want hoe staan de ouders daar tegenover op dat moment? Hè? Ja, ook. Dus dat was ook nog een gedoe. En we zaten nog op school. We hadden heel weinig geld. En dus we gingen dus overal liftend eigenlijk naartoe. In die tijd was dat ook weer heel normaal. Maar Barbara was natuurlijk een paar jaar jonger dan ik. Was bijna 3 jaar jonger. Dus die verzon dan allemaal smoesjes. Die zei tegen de ouders van, nou nee, ik ga daar en daarheen. Of haar biologische vader woonde in Amsterdam. En dan zei ze, nou, ik ga bij mijn vader logeren het weekend. Oh ja, nou goed. En je had toen natuurlijk nog geen mobiele telefoons, hè? En dan moest ze dan aan de moeder laten zien of ze wel geld had voor de trein. Terugreis natuurlijk. Ja, precies. Ja. Dan leende ze dan geld van een vriendin om te laten zien. Nou goed. Dus waren de ouders gerustgesteld. Maar dan gingen we helemaal niet naar Amsterdam. We gingen naar Zandvoort. We gingen naar de Iering. Ja. En dan namen we een slaapzak mee. En dan zagen we wel waar we sliepen. Want jullie hebben wel eens in een park geslapen. Ja, Eindhoven. En, park. en een avontuur. Jullie hebben ook al eens in de bus geslapen van de mannen. Bus van de Iering. Ja, de truck eigenlijk. Dat klinkt wel heel erg seks, drugs en rock'n'roll. Nou, dat viel wel mee hoor. Want ja, goed, het was dan na een concert en dan werd het natuurlijk laat en dan kon je niet meer naar huis. Het was te laat. Nou, de band sliep dan meestal in een hotel. En de roadies, die hadden dan zo'n grote truck als het ware. Hè? En daar stond van alles in en er werd ook soms in gekookt en dan stonden drankjes. Dus dan mochten we daar in die truck dan overnachten. Dat was in de beginjaren. Later sliepen we ook wel eens in hotels en alles. En hadden ook wat meer geld. Ja. Na verloop van tijd is die band een beetje aangehaald, begrijp ik uit je boek. Jullie kunnen het echt goed vinden met de mannen. En dat ging eigenlijk best wel ver. Op een gegeven moment kreeg je zelfs een relatie met een gitarist van de band. Ja, een relatie. We hadden wel wat. We vonden elkaar wel heel erg leuk. Eelco Gelling was eigenlijk een beetje de gastgitarist. Heeft ongeveer een jaar lang bij de Iering gespeeld toen. En ja, wij hadden wel een klik. Op een gegeven moment is we trokken best veel met elkaar op. En op een gegeven moment, ik denk dat dat begin jaren 80 al was. Eind 70, staat in mijn boek. Toen op een gegeven moment, Barbara's ouders waren op vakantie. En toen kwam hij met een vriend langs. En is er gelijk 10 dagen gebleven. Ging ook verder niet meer. Dat was hier in de buurt, was dat? In Nijmegen. Ja, toen woonden we nog in Nijmegen, bij onze ouders thuis. Dus hij kwam langs en had zoiets, nou, ik vind die wel leuk, dus ik blijf gewoon. Dus 10 dagen lang bij ons blijven logeren. Maar het probleem was een beetje dat hij moest eigenlijk repeteren met de Iering in de studio. En ik kwam niet opdagen. Ja. Dus George Kooijmans, de gitarist, die belde dan weer. Had een telefoonnummer zien te achterhalen van mijn ouders. Dus die belde naar mijn ouders toe. Die kwamen mij wel een telefoon halen, hè, want dat was 2 huizen verderop. Ja. En hij moet zich melden. Moest zich melden. George was hartstikke kwaad dat hij niet op kwam dagen. Nou, zo ging dat dus allemaal. En ik moest eigenlijk werken. Ik werkte toen al. En dan ging de wekker 's morgens weer 7 uur. En dan gooide hij de wekker in de tuin, weet je wel. Dat is een andere tijd. Ja, dat was alle tijd. Dus toen heb ik maar ziek gemeld. Ja. Maar zo ging dat. Het heeft een heel aantal jaren geduurd. Een groot deel toch een aanzienlijk deel van je leven ben je met die band verweven geraakt, eigenlijk verbonden tot op geraakt. De dag van vandaag nog steeds. Ja, want zie je ze nu nog wel eens? Want ze helpen ook bij het boek? Of, ik heb wel contact. Ja, de Iering bestaat natuurlijk niet meer. Hè, omdat toen bij George Kooijmans ALS werd geconstateerd een aantal jaar geleden. Toen hield ook gelijk de band op te bestaan. Met George had ik echt ook een goede band. Wij stuurden elkaar wel berichtjes nog steeds. En ook over het boek, daar heb ik me steeds van op de hoogte gehouden. Tot 18 mei, jongstleden. Dat was de laatste keer dat ik contact met hem heb gehad. En daarna was het stil. Ja, goed, het is nog niet zo lang geleden overleden. Natuurlijk heel erg triest. Ja. En Barry Hay, die woont op Curaçao. En daar heb ik ook wel via WhatsApp nog contact mee. En die heeft bijvoorbeeld
Ja, hier de titel van het boek heeft hij met de hand geschreven, speciaal voor mij en mijn naam, voor op de cover. Mooi. Dus die vindt het een superleuk project. Wat absoluut niet mag ontbreken in het jaaroverzicht, de top 10, is natuurlijk het lied wat gebracht is door Enid Linse en Theo de Groot voor de Mantelzorgers. Geschreven door Carmen Nazarski en dit is oorspronkelijk We've Got a Friend. Ja mensen, geniet ervan. We zijn alleen, verdrietig en er is niemand om dich heen. En alles was duizelig fout. Doet die nergens even toe, laat die gedachten gaan. Naar mij en alles wat we samen doen. Neem alleen mijn naam en du weet, egal hoe ik ben, ik kom eraan. Ik kom naar dich heen. Wil je nou je weer of geen weer? Kom eraan en doe dat jij. En ik ben er, ja, ik ben er voor dich. Het is zo duister en zuur. En de lucht die kijkt zo grauw. En de kooi, die raakt zich tot in die ziel. Oh, dan stond je en raapt zich bijeen. Want du bist niet alleen. En voor het wist, stond ik weer aan die deur. Neem alleen mijn naam en du weet, ik kom eraan, egal hoe ik ben. Ik kom naar dich toe. Een zomerwindje weer of geen weer. Ik kom eraan en doe dat jij. En ik ben er, jo. Het is toch fijn te weten, du bent niet alleen. Als nu zo onverschillig zijn. Over die gallen, die laten vallen. Laat hem mismoed niet binnen. Laat ik niet kennen. Neem alleen mijn naam. En doe het, egal hoe ik ben. Ik kom eraan. Ik kom naar dich toe. Zomerwindje weer of geen weer. Ik kom eraan en doe dat jij. En ik ben er, jo. Ik ben er voor dich. Oh, ik ben er voor dich. Ja. Ik ben er voor dich. Het is toch fijn om te weten. Ik ben er voor dich. Ik ben er voor dich. Hij is bekend in heel de Nederlandse literaire wereld, maar nog niet bekend genoeg in Roermond. In juni was hij bij ons. Gijs ter Haar, slamdichter. Een indrukwekkend gesprek met een imposante man.
Wat voor beeld had jij van poëzie voordat je met Copland in aanraking kwam? En van dichters in het algemeen? Geen beeld. Helemaal niet? Absoluut geen beeld, nee. Want hoe zag jouw wereld eruit op dat moment? Hè? Je zei dat afgekikt. De eerste 31 jaar van mijn leven waren vrij chaotisch, kun je wel zeggen. Ik ben op mijn 16 het huis uitgegaan, gevlucht in feite. Waarom? Mogen we dat vragen? Of? Zeker. Een alcoholistische vader met losse handjes. Ja. Dus dat gaf al een basis die niet prettig was. Nee. Dat een valse start eigenlijk. Een valse start, Ja. Daarna rondgezworven eigenlijk. Te her en der matroos geweest. Allerlei losse handen- en voetenwerk. En in het eindeffect op mijn 31ste opgepakt. Ja, gearresteerd. Je had in Duitsland in een gevangenis gezeten. In Nederland. En toen hier in Nederland. Ja. Je hebt wel eens gezegd in een van de interviews, de poëzie heeft me eigenlijk gered. Eigenlijk dat je dus niet een andere carrière bent gaan navolgen. Ja, de poëzie heeft mij in die zin echt wel gered, ja. Want het heeft mij aangezet tot andere keuzes. Dus op het moment dat ik mijn straf uitgezeten had, heb ik me losgemaakt van het milieu waar ik toen in zat of vrij bekend mee was. Ja. Hoe zag dat milieu eruit? Dat is geen mooi milieu. Dat is vrij onbetrouwbaar, verhard, crimineel milieu. Ja. Is het voor jou dan de tijd dat je opgepakt was en zo, zeg jij, dat was voor mij een harde les of een harde leerschool? Nee, het was een goede les. Goede les. Ja, ik ben blij dat ik toen gearresteerd ben. Anders was ik misschien op dat punt niet afgekikt. Nee. Ja. Dus nu was het gedwongen eigenlijk. Ja. Op een gegeven moment ben je dan toch met die poëzie in aanraking gekomen en je hebt besloten om er zelf wat mee te gaan doen. Ja. Niet om een soort Copland te worden, maar je koos iets wat misschien meer bij jouw karakter past. Ja, nou, het schrijven ging me op zich goed af. Eerste 3 bundels heb ik uitgebracht in eigen beheer. Die verkochten ook gewoon goed. Die kon ik neerleggen in de boekhandels. Ik verkocht ze met voordragen. En toen rolde ik de wereld van de Poetry Slam in vanaf 2001. Ja, voor de mensen die dat niet weten, wat zijn Poetry Slams? Poetry Slam is een word battle, kun je zeggen. Tussen dichters, waar het niet alleen om de poëzie gaat, maar ook over het overbrengen op het publiek. Hoe breng je het over op het publiek? Hoe sta je daar? Dus ook de performance, het performance aspect. Dat je mensen raakt en meeneemt. Ja. Want als het gaat om die optredens van jou, je bent daar heel succesvol in geweest. Je hebt heel veel van die slams heb je gedaan. Je hebt toen een hele reeks prijzen binnengehaald. Dat is onvoorstelbaar. Maar die beschrijvingen daarvan, die zijn ook prachtig. Mensen beschrijven jou als een soort sjamaan die daar tekeer gaat, die het publiek betovert, meesleept, in vuur en vlam zet. Het is echt heel duchtig, heel mooi. Hoe ervaar je dat zelf als je daar staat? Bedoel je, hoe ervaar ik het dat de mensen dit over mij schrijven of hoe ervaar ik het optreden? Het laatste, ik vind het nog steeds geweldig, elke keer weer. Het is louterend, ook elke keer weer louterend. Het is ook een soort trance waar je jezelf inbrengt en waar je pas weer uit wakker wordt als het laatste applaus klinkt. Wat ik vooral heel fijn vind, vroeger vond ik het heel fijn omdat het mijn ego streelde en dat is helemaal veranderd. Ik vind het vooral fijn als iemand met een fijn gevoel naar huis toe gaat. Ja, als ik andere mensen weet te raken. Op nummer 5 van dit jaaroverzicht staat Arizona Chain. Zij waren te gast in het voorjaar bij ons en bezorgden ons en jullie als kijker een kippenvelmomentje. En omdat er massaal op gereageerd is, doen we het nog een keer. Geniet ervan.
listen to the wind blow, coming from a forest land, chasing every car down every broken avenue, unlike me and you and you and me. Won't you feel the water flow down wild rivers that will never end? They will never try to understand. Turn the stone into sand as they go. Take me back to understand. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Look and see the little ones running through the rainstorms. The dark and the dirt didn't bother us then. Like a long lost friend, I still remember them. Looking up at 11 stars, we were dancing in an open sky, and with open eyes, and our minds as open. Take me back to understand. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Take me back to understand. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Take me back to understand. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Take me back to understand. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Deep inside our hearts, no, we don't make the wind blow. Dree Peters is een van de meest markante Roermondenaren die we op dit moment kennen. Onlangs verscheen over hem een biografie van Ruud Kerstens. In december was hij samen met Dree Peters te gast bij ons in de studio voor een diepgravend, maar ook emotioneel gesprek. In het boek staan natuurlijk heel veel verhalen die opgeschreven zijn door Ruud. Die heeft daar een heel vloeiend en prachtig leesbaar verhaal van gemaakt. Ook met heel veel humor zit erin trouwens. Er zitten ook losse verhalen in van mensen die daarop terugkomen. Sommige mensen lopen met je weg. Heel veel mensen hebben voor jou gewerkt, in wat voor relatie dan ook. Maar sommige mensen herinneren zich ook nog de conflicten die ze met jou hadden. En dat vond ik toch wel opvallend om dat toch even te noemen. Er wordt gesproken over het alfamannetje pakje wat je aandoet dan. Hoe heb je dat stuk gelezen? Nou, ik heb dus gelezen zoals ik was. Als wij afspraken hadden. Ik zei altijd, mijn kapitaal was mijn personeel. Dat heb ik altijd gezegd. Dat wat ik niet kende, dat haalde ik in huis. Dus haalde ik mensen met kwaliteit in huis. En als ze dan zo naar mij keken, bij wijze van spreken, en er waren problemen, dan was hetzelfde alfamannetje, zat dan daar zo'n jongen, hoe gaan we de problemen jou oplossen thuis? Maar je begrijpt wel wat ik bedoel, Ja. Dree, dat is niet wat ik bedoel. Je werd soms indrukwekkend boos, de mensen schrokken zich Oh echt ja, ten ongeluk. maar goed. Maar blijkbaar gebruikte je dat als een soort tactiek om dingen voor elkaar te krijgen. Ja, en dan heel boos worden en een deur achter me dicht doen en dan bij mijn eigen, ik hoop dat het gewerkt heeft. Snap je wat ik bedoel? Ja, dat zou Dat wel is zeker ook- worden. Maar dat zit in de politiek ook zo. Hè. Dat zit gewoon is die dat show. zo? Dat stukje show-element van, je moet iets af kunnen dwingen. Af en toe zal je ook, of het nog een voetbaltrainer was, of het was een bestuurder, met een gestrekt been erin gaan.
om je doelen te bereiken. Want softe bestuurders hebben het nog nooit gehad. Ik heb in Amsterdam nooit die mensen bij de Telegraaf naar de mond gepraat toen ik daar zat. Ze hadden dat wel graag. Maar die Limburger deed dat niet. Want we kregen al het brevet, als je in Limburg kwam, dan wilde een mijnwerker. Dat kreeg je al, had je nog niks Maar te je zeggen. vader was mijnwerker, hè? Wat lief? Je vader was Ja, was mijnwerker, maar alle Limburgers waren voor hun mijnwerker in de jaren dat ik daar kwam. Maar ze deden dat mij niet. Als ze zeiden, we gaan bezuinigen, ja, doe het maar. Ik zeg, maar ik niet. Nou, of je moet het zelf komen doen. Begrijp je wat ik bedoel? Ja. En dat is allemaal in stijl geweest. Als je van je afbijt, dan kun je doelen bereiken. Of je dat nog, egal waar je dat doet. Ik ben overal heel lang bij geweest, hè. Dat heeft hij heel goed beschreven, want ik zou bijna zeggen, als er iemand een biograaf zoekt, ja, ik heb geen beter hebben als Ruud Kersten. Ik ben overal heel lang bij geweest. En als je ergens heel lang bij bent, dan ben je of geliefd, of je bent niet wegslaan daar. Dus dat is wel het verhaal, dat ik dingen wel afgemaakt heb. Dat verdient dan wel het respect natuurlijk van iedereen. Hè? Om je, en wat ik ook altijd vind ik zo knap van jou. Je weet de persoon in Bezel aan te noemen van de bridgeclub bij wijze van spreken. Ja. En de badmintonspeler in Melik of waar dan ook, of waar je komt. Je weet precies de mensen te kennen, je weet de namen. Dat is... Maar de inleving, hè. Ja, het is niks zo mooi als stel je voor, kom je naartoe en ik ga een interview met jullie en ik weet niet wie jullie zijn. Dat is toch een slechte zaak, hè? Je wilt toch met de mensen... Moet je altijd voorbereiden. Kijk, en dat heb je ook goed gedaan. Ja, want om daar toch even bij aan te sluiten. Hij heeft de hele nacht doorgelezen. Nou nee, ik heb het vanmiddag gelezen. Maar bijvoorbeeld Jos Vervuurt, gemeentesecretaris hier, die komt aan het woord. En die zegt, die zegt heel veel dingen, maar die zegt ook, Dree is een meester in het bespelen van mensen. Dus hoe je met verschillende mensen omgaat en altijd gericht op het bereiken van je doelen. Ja, maar dat is ook, kijk, als je een doel bereikt, dan heb je heel veel dingen. Je kan het bereiken doordat je een academische graad hebt. Mensen proberen te overtuigen met al jouw kennis die je hebt. Je kan het ook proberen te bereiken met de logica. En als je niet die academische graad hebt, dan is de logica een geweldige handreiking voor iedereen. Dan zeg je, nou, dat is logisch. En niet dat staat ergens in de boeken geschreven. Nee, de logica, daar staat de burger ook op te wachten. En ook de verenigingen waar je mee samenwerkt. Absoluut. Ik heb het ook altijd gehouden bij de gewone clubs en de gewone wijk. Maar dat schrijf je ook in je boek, hè? Ik heb altijd voor mijn eigen mensen gekozen. Dat is echt een van de lijnen ook in je leven. Ja, dat is ook zo. Mooi. Ik zou eigenlijk aan de linkerkant in de politiek moeten zetten. Maar aan de rechterkant bereik je het is nooit te laat om je te bekeren, Dree. Nog een laatste ding eigenlijk, want we zitten ook een beetje met de tijd. Ik denk dat we uren kunnen praten, want het boek staat vol met prachtige verhalen en ook getuigenissen. Hoe zou jij herinnerd willen worden, Dree? Ja, dat doet mij niet zoveel. Ik wil niet herinnerd worden, ik wil nu nog in het leven staan en ik wil dienstbaar zijn. En als iemand zegt, nou, hij heeft zijn ding wel gedaan, en dan heb ik dat waarschijnlijk 10 keer gedaan, bij wijze van spreken zo. En vooral bij mijn directe, en dat zijn mijn dochter, mijn schoonzoon en mijn 2 kleinzonen. Daar ga ik voor. Als die mijn goede herinnering hebben en ze pakken iets op van hun opa en oma, ja, dan is dat mijn levenswerk. En dat heb ik van mijn vader overgenomen. Ik heb altijd heel veel respect naar mijn vader en moeder gekeken. En mijn eigen omgeving, bij wijze van spreken. En ik hoop dat die dat ook doen. En ze hebben mij niet veel kapitaal mee kunnen geven. Het waren arme mensen, maar ze hebben mij liefde meegegeven. Ondanks het feit dat het een hard leven was in die tijd. Maar dat hoorde wel ook bij de 40, 50 jaren. Direct na die oorlog. Mensen hadden het niet breed en niet moeilijk. En hadden een andere manier van opvoeden. En toen werd je in die tijd ook nog door de schoolmeester naar aan je oren getrokken. En met een Spaans rietje noemden wij dat, zo'n bamboesokje op je vingers geslagen. Dus vandaag zouden ze je vastzetten. Maar dat heeft je ook gevormd natuurlijk, hè? Die harde opvoeding eigenlijk en die keuze voor die harde lijn. Want je dochter schrijft ergens een prachtige tekst, moet ik zeggen, Nicole. En die zegt eigenlijk, het lijkt wel of Dree voor zichzelf heeft besloten, je kunt nooit zwakte tonen. Want dan, ik vertel het even in mijn woorden, dan ben je aan de verliezende hand, dan ga je het nooit winnen. Dat is beter dat je het niet kunnen omschrijven. Zo heeft mijn dochter. Ik wist dat niet, dat ze dat. Ze stond niet in het boek, want ze wilde dat niet. En op een gegeven moment kwam ik thuis in Maastricht. We hebben Ruud Rijk gebeld. Ik zeg, ik heb hier een stuk liggen van mijn dochter.
Dat heeft zo'n impact op mij gemaakt. En wij hadden al geen rekening mee gehouden. Het heeft zo'n impact op mij gemaakt. Dat ik dacht, god, dan schrijf je eigen dochter, je hebt er maar eentje, daar woon je naast. En die schrijft dan een verhaal en dat gaat je dan. Ik kreeg er nu nog een dikke nek van. Dat gaat je dan, omdat het is gewoon zoals zij het beleefd heeft. Op 3 staat het meest indrukwekkende interview wat we afgelopen jaar meegemaakt hebben. Het ging over incest. Het was met Ellie Klapdoor en het werd gehouden toen in de kampeerwinkel door Johan. Ja mensen, kijk ernaar. Vanaf het 4e jaar eigenlijk, mijn moeder was ongehuwd, dus ik kende geen vader. Nou, en dan krijg je aandacht van een vader, dat is leuk. Maar hij ging steeds verder. En op een gegeven moment op seksueel gebied was maar voor mij niks onbekend meer. Toen was ik een jaar of 11. Maar hoe begon dat dan? Nou, heel semier, heel stiekem. Eigenlijk kun je dat niet eens herinneren wanneer het precies begon. Omdat het steeds ietsjes verder gaat. Dus het precies wanneer, maar ik weet dat het vanaf mijn 4e jaar was er iets wat niet klopte. Ja, en je stiefvader gaf eigenlijk aan dat het wel normaal was. Ja, alle vaders doen dat. Dus ja, je kijkt ook heel vreemd naar je vriendinnen en dergelijke van, hoe zal die het met vader doen? Ja. Doet hij ook al die handelingen? Maar je mag er niet over praten. Want dat hoort niet. Nee, dat hoorde niet. Dat was een geheim van ons tweeën. Ja. Je groeide toen op in een dorp in Friesland. Op een gegeven moment had je zoiets van, ja, dit is toch niet goed, blijkbaar. Wat was de reden dat je toch actie bent gaan ondernemen? Nou, ik heb eigenlijk altijd wel actie ondernomen. Ik heb zelfs 40 jaar na de lagere school een onderwijzeres leren kennen. En die kon zich mij niet herinneren totdat ze met haar man sprak en de foto's, want die was ook onderwijzer. Ze zei, er was wat met Ellie. Ze zei, maar toen de tijd wisten wij er niks van. En wat voor signalen had zij dan gezien? Brutaal, uitdagend. Alles wat niet mag deed ik en dergelijke om aandacht te krijgen. En ze zei, als we het nu gedaan hadden wat we nu weten, hadden we actie ondernomen. Maar toen wisten wij het niet. Nee, het speelde op een gegeven moment, maar je hebt het toch op een gegeven moment aan je moeder gemeld. Nou, ik ben op een gegeven moment ook naar het politiebureau gegaan. Nou, die zeiden, je moet zulke rare verhaaltjes hebben. Dus ging je weer naar huis teleurgesteld. Ik ben een jaar naar een internaat geweest. Ik moest een net meisje worden. Ben ik nooit geworden. Maar in elk geval, toen heb ik met mijn toenmalige vriend, dat is mijn ex dan, daar ben ik 33 jaar mee getrouwd gebleven, verteld van wat er gebeurde. En toen hebben wij gewoon net gedaan of ik zwanger was. Ik was 16 toen ik trouwde, ook nog maar net. Dat was de manier om bij je stiefvader weg te komen? Om uit het gezin weg te komen. Ja, en toen raakte ik zwanger van mijn eerste kind. En toen heb ik het aan mijn moeder verteld. Nou, die is naar de pastoor gegaan met die man en werd vergeven door de kerk en ze gingen zo weer verder. Ik ben toen uit huis gegaan omdat we getrouwd waren. Want ja, dat gebeurt dan en je hebt dan al je moed bij elkaar geraapt en verzameld. Je bent naar je moeder gestapt. Hè? Want het is best wel zwaar dat je zoiets zegt van iemand die in dat gezin zo'n belangrijke rol heeft. Ja. En dan reageert je moeder zo. Hoe voelde je je toen? Nou, ik heb haar gezegd van, let op mijn zusje. Die is 10 jaar jonger dan mij. Daar had ik echt angst. Mij was het overkomen. Oké, maar mijn zusje mag dat niet overkomen. Nou, ze zal erop letten en ze is nooit weer over gepraat. En jaren later hoor je dat het zusje toch ook gebruikt is. En die heeft het, en het buurmeisje, en die heeft het aan mijn moeder verteld. En mijn moeder zei, je mond dicht houden, nooit weer over praten. En waarom denk je dat ze dat zei? Was dat de cultuur of het dorp of het geloof? Of? Nee, geen geloof, dat absoluut niet. Maar ja, gewoon de angst of zo. Ik weet niet of die man haar in de tang had. Geen idee. Dus in feite, je kreeg geen gehoor en je vertrouwen raakt ook ondermijnd in mensen en misschien in mannen in het bijzonder. Ja, nou, je had nooit geleerd om nee te zeggen tegen mannen. En dat heeft me behoorlijk wat gekost. Zoals?
Nou, als we toenadering tot je zocht, durfde jij geen nee te zeggen. Want het werd toch altijd ja. Je wist waar het op uitdraaide. Ja. Maar je dacht dat het onvermijdelijk was. Ja. Totdat ik na mijn scheiding ging bij een alleenstaande club. En daar was, zullen we nog vanavond ergens een hamburger eten? Ja, prima. En we zitten daar en hoe leef je en zo. Nou, ik zei, ik heb een hondje. Oh, dus jij moet straks naar huis. Ik zei, ja, ik ben hier puur voor vriendschap. En ik ben naar huis gereden en ik denk, ik kan nee zeggen. Ik kan nee zeggen, heerlijk. Maar toen was ik bijna 50, hè. Eindelijk geleerd om nee te zeggen. Ja, want je geeft ook aan van, dit zijn natuurlijk heel ingrijpende gebeurtenissen. Je hebt dat later wel verwerkt. Maar het werkt nog heel lang door in jouw leven. Ja, tot nu toe nog, altijd. Wat merk je daar nu nog van? Het vertrouwen in mensen. Ik kan nooit me 100% geven voor bij de mensen. En dat vind ik heel erg. Ik wil mensen graag vertrouwen. Maar het lukt niet. Long COVID is een stille sluipmoordenaar. Onlangs was Miron Bakkers bij ons te gast om te vertellen hoe die ziekte het leven van haar zoon Kelvin beïnvloedt. Ze vertelde er openhartig over en het was een aangrijpend gesprek. Het bizarre is dan op dat moment, hij wordt dan voor de tweede keer besmet met corona. Hij is er zelf niet zo ziek van geweest op dat moment zelf, dus vrij mild, een paar dagen niet lekker. Hij probeerde daarna weer te gaan werken en merkte van, nee, ik voel me niet lekker, mijn concentratie is niet goed, mijn energie gaat niet omhoog. Hij is toen weer ziek moeten melden, dat ging allemaal niet. Hij werkte bij de politie? Ja, en hij merkte daarna heel snel van dingen zoals autorijden lukte niet meer, het trainen ging al helemaal niet meer, moest hij meteen mee stoppen. Had geen kracht meer, had geen energie meer. En zelfs geen dingen als traplopen. Hij liep een trap op en af en hij was buiten adem. En dat voor een jongen die altijd zo sportief is geweest, dat klopt gewoon niet. En hoe lang heeft dat geduurd, dat proces van achteruit gaan? Dat is eigenlijk in de loop van de maanden geweest. Hij is toen in oktober ziek geworden. En op een gegeven moment ook met heel veel vaagklachten. Iedere keer bij de huisarts, iedere keer geen duidelijkheid. Door het ziekenhuis. Longarts, cardioloog geweest. Die hebben toen in januari een fietstest laten doen. Moest hij tot maximaal inzetten op de fietstest. Dat is voor zuurstof, hè? Ja, daar doen ze allerlei gegevens, halen ze ervan uit. Ja, voor het zuurstofverbruik en alles. Maar daarna is hij dus zo hard gekregen door die fietstest dat hij toen bedgebonden ziek is geraakt. En hij is eigenlijk vanaf dat moment niet meer uit bed gekomen. Dus vanaf februari 2024 ligt hij in bed. Mm-hmm. En dat is eigenlijk hoe hij leeft nu? Ja. Ja. Nou zijn het is een hele ingewikkelde ziekte. Hè? Ik zei het al, aan het begin werden er vraagtekens bijgesteld. Ja. Tegenwoordig wordt gezien dat het een ziekte is met heel veel complexe factoren die zorgen voor ontregeling en beschadiging. En dat werkt ook nog op elkaar in, dat is heel moeilijk. Ja, het is een chronische multisysteemziekte, zeggen ze ook. Ja. Het grijpt overal in. Je hebt je daar noodgedwongen in moeten verdiepen, denk ik. Kun je kort uitleggen hoe die ziekte werkt? Dat is heel moeilijk uit te leggen. Het gaat over ongeveer 200 symptomen die per patiënt weer kunnen verschillen. In ernst, maar ook tijdens de loop van de ziekte kan het ook heel erg variëren. Wat bij Kelvin vooral heel duidelijk is de hersenmist. Dus dat hij heel veel moeite heeft met concentreren, vaak moeite heeft met woorden zoeken. Ook niet lang kan praten vaak, dat hij ook tijdens gesprekken vaak vastloopt. Maar ook het fysiek stuk verder. Hij heeft gewoon zo'n enorme uitputting in zijn lijf. En ze hebben gezegd van, het is ongeveer 5% van de energie die wij op een dag hebben, die hebben zij. Dat is echt gewoon heel erg weinig. Als je dan je ADL gedaan hebt met hulp, dan is die energie eigenlijk al op. Ja, maar er worden wel vergelijkingen maken met als er Q-koorts is vastgesteld met de effecten daarvan. Ja. En zelfs met HIV en met AIDS. Mm-hmm. Omdat het immuunsysteem eigenlijk is aangetast en de weerstand laag is. En mensen echt vergelijkbare klachten hebben. Mm-hmm. 90.000 mensen in Nederland. En dan schat ik 65 miljoen mensen wereldwijd. Volgens een wetenschappelijk artikel wat ik zo kon vinden. Is er al zicht op een behandeling, al was het maar om het beheersbaar te maken? Nee, er zijn op dit moment helemaal geen behandelingen voor mensen met long-covid. Geen bewezen behandeling? Ja, gewoon helemaal geen behandelingen. Het enige wat op dit moment geprobeerd wordt, allemaal off-label, en dat is gewoon symptoombestrijding. Dus probeer de ergste symptomen wat te dempen. Dat is eigenlijk het enige wat er bestaat. Want ik begreep dat Kevin ook aan 2 van dat soort experimenten heeft meegedaan. Kelvin is ook heeft ook met off-label medicatie en proberen om wat symptomen te dempen. En de ene medicatie reageert hij dan goed op, andere medicatie kan er ook weer heel slecht op reageren. Dat is gewoon heel erg moeilijk. Het is gewoon uitproberen en kijken wat er gebeurt. Ja. Dus het geeft ook risico, want je kunt er ook van achteruit gaan verder. Ja. Dus het is een hele gevaarlijke, grillige ziekte eigenlijk. Ja.
Ja. Nou wordt er tegenwoordig wel onderzoek naar gedaan. Er is een stichting Long COVID waar 5 universitair medisch centra aan gekoppeld zitten en een aantal andere onderzoeksinstellingen. Wat doen die? Wat doen die? Die zijn vooral een biomedisch onderzoek. Ze gaan kijken wat de oorzaken zijn van de long COVID, maar ook vooral kijken van wat zijn de oorzaken en hoe kunnen we mensen helpen om tot de behandelingen te komen. Want dat is gewoon nu het allerbelangrijkste, omdat deze mensen gewoon totaal geen perspectief hebben. Zijn eigen situatie is niet ideaal. Hoe ziet Kelvin zelf naar de toekomst? Dat vindt hij heel erg moeilijk. Hij zegt zelf, ik zit in een soort van uitzichtloosheid. Er is geen perspectief op dit moment, er zijn geen behandelingen. Hij is nu al 2 jaar ziek en hoe lang dit gaat duren kan niemand hem zeggen. Wanneer de behandeling komen kan ook niemand zeggen. Dat maakt het mentaal gewoon heel erg zwaar om dat te dragen. Want je zit in een situatie waar je niet weet van nee, komt daar een einde aan. En met hem al die duizenden anderen. We eindigen dit jaaroverzicht met een mooi momentje. All You Need Is Love nam Ankie Rozier mee naar Australië om daar haar broer te ontmoeten, die ze al heel lang niet meer gezien had. Ja mensen, dat was ook een heel mooi verhaal. En ineens komt er fel licht naar binnen en Robert en Brink zegt Ankie Rozier. Ja, en dan gaat de hel los aan de tafel natuurlijk. Want er zit allemaal, je gelooft het gewoon niet. Het is, wat ik ook zei toen ik op Schiphol was, het is gewoon echt een droom die uit is gekomen. Ja. Het is niet vanzelf gegaan. Noah Varens, de collega van Ankie. Ja. Jij zit hier ook met een reden, want jij hebt die magische brief gestuurd die de redactie heeft doen besluiten. Ja. Die Ankie, die moeten we meenemen. Ja, dat klopt. Wat is je geheim? Ja, wat is het geheim? Dat vraag ik mezelf ook nog steeds af. Ik denk ook dat er een stuk pure geluk in moet zitten, denk ik. Het is eigenlijk allemaal begonnen op kerstavond. Toen was ik thuis de kerstspecial aan het kijken van All You Need Is Love. Ja. En daarna maakte ze dus reclame over dat ze mensen zochten die zich aan wilden melden voor het programma Goes Australia. En Ankie en ik zijn collega's. We kunnen het altijd supergoed met elkaar vinden. Dus we hebben na de tijd ook zo altijd contact. En dat is altijd super gezellig. Dus we weten ook veel op privégebied van elkaar. Dus je had het er al eens over gehad. Van, ik zal mijn broer nog eens willen opzoeken. Of... Ja, zeker. Ja, we hebben op privégebied van alles al gedeeld. Waardoor ik ook had vernomen dat zij natuurlijk ze heeft 1 broer. En die zit in Australië al. Die woont daar al 35 jaar. Ja, en eigenlijk daar al vaker over gesproken. En toen kwam dat langs op tv. Ik dacht, nou ja, goed. Niet we kunnen het altijd eens proberen. Ja, inderdaad. We kunnen het altijd proberen. Ja, zeker, natuurlijk. Ja, dat hebben we gedaan. En ik heb een brief geschreven, gewoon op de bank. Uit je hart. Uit het hart. Maar gewoon aan het typen geweest. Ja, en die heb ik ingestuurd. En dat is blijkbaar een hele goeie geweest. Krijg je nou Robert en Brink aan de lijn, terwijl je aan de koffie zit? Nee, helaas niet. Nee, die krijg je niet aan de lijn. Nee, je wordt gecontacteerd door de redactie. Ja. Okay. En dan gaan ze een onderzoek starten. En toen kwam eruit dat er inderdaad een broer 35 jaar geleden ooit vertrokken is. Ja, klopt. Hoe kwam dat zo dat hij toen is vertrokken? Nou, wij komen uit een gezin. Mijn moeder heeft altijd gestimuleerd dat wij naar het buitenland gaan. Ja. Dat heeft ze bij mijn broer gedaan. Die had voor kok geleerd en mijn moeder zei van dan moet je niet in Nederland blijven als je een goede kok wilt worden. Ja. En bij mij, ik wilde mijn talen leren, dus ik ben ook weggevlogen. Dus zo zijn wij opgegroeid. En Henry vond Nederland te klein. Hij is getrouwd met een Zwitserse vrouw. Dus ze vonden Zwitserland ook niet echt waar ze wilden settelen. Nee. Ja. En dan ben je daar in Australië en dan snap je waarom ze de keuze hebben gemaakt. Want het is toch een bepaalde vrijheid die ze daar hebben. Want het ligt echt aan de andere kant van de wereld. Ja. En dat is waar ze echt heel bewust voor hebben gekozen. Ja. Dan heb je natuurlijk een hele tijd niet gezien. Het is inderdaad aan de andere kant van de wereld, heel ver weg. Daar zit natuurlijk heel veel emotie voor jou op. Want je hebt een hele sterke band met je broer. Ja. Het is echt een bijzonder sterke band, denk ik. Ja, dat komt ook door ons verleden. Want wat ook in het krantenknipsel staat, wij hebben onze eigen vader verloren toen wij heel klein waren. Toen is mama hertrouwd met Jo Gerrits. Bekende handbaltrainer. Ja, en toen zijn we van Eindhoven naar Remont verhuisd. En toen is Jo Gerrits helaas ook overleden. Dus we hebben... En dat creëert dan toch een bepaalde band ook met onze moeder natuurlijk. Zeker. Wij waren heel hecht met z'n drieën, Ja, dit was ons jaaroverzicht van 2025. Er waren natuurlijk nog veel meer gasten, maar we kunnen niet alles laten zien in een klein uurtje. We danken iedereen voor hun komst naar de studio. Het was prachtig.
En we danken ook alle sponsoren en de mensen achter de schermen. En natuurlijk jullie, de kijkers thuis, want zonder jullie was dit niet mogelijk geweest. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.